belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Volgens minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga zijn er op Curaçao nog geen gevallen van besmetting met het Omicron-virus ontdekt. Dit is een zeer besmettelijke variant van het COVID-19-virus. Vooral in Zuidelijk Afrika zijn er veel mensen besmet geraakt en ook in Nederland zijn enkele besmettingen geregistreerd. Volgens Peters-Janga wordt er hard aan gewerkt om te zorgen dat het virus niet op Curaçao komt en daarbij wordt samengewerkt met andere landen binnen het Koninkrijk, aldus Peters-Janga. Het aantal mensen dat zich op Curaçao heeft laten vaccineren tegen het coronavirus blijft stijgen. Gisteren werd bekendgemaakt dat bijna 103 personen op Curaçao minstens 1 keer zijn gevaccineerd tegen het coronavirus. Meer dan 95.000 van hen zijn al 2 keer gevaccineerd. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrãozita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Minister Ornelio Kid Martina van het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening heeft gisteren in het parlement aangegeven dat zijn ministerie inderdaad 4 keer negatief heeft geadviseerd over aanstaande benoemingen binnen het Curaçao-huis. De minister legde uit dat echter het ministerie van Algemene Zaken uiteindelijk over de benoemingen gaat. Dus de vraag of er daadwerkelijk 4 mensen worden benoemd binnen het Curaçao-huis, ondanks het negatieve advies, ligt in handen van minister-president Pik Pisas. Minister van Financiën, Javier Silvania, legde gisteren in het parlement uit dat er binnenkort 11 Nederlandse douaniers werkzaam zullen zijn op Curaçao. Maar dat betekent niet dat ze werk van Curaçaoënaars innemen. Dat legde Silvania uit. Een van de taken die de Nederlandse douaniers gaan doen is het opzetten van een cursus voor hoofdcommies. Op dit moment kunnen Curaçaose douaniers niet doorgroeien. Nederlandse douaniers zullen meehelpen om cursussen te organiseren dat de douaniers wel kunnen doorgroeien. En daar zijn we Nederland dankbaar voor, aldus Silvania. De landsverordening herziening Oostpunt blijft gelden. Dat is de uitkomst van een langdurige juridische strijd waarbij het gerecht gisteren sommige beroepen niet ontvankelijk en sommige beroepen ongegrond heeft verklaard. De uitkomst van deze uitspraak is dat er daadwerkelijk ontwikkeld mag worden op Oostpunt. De eigenaar van Oostpunt, de familie Maal, is blij met de uitspraak van de rechter, maar stelt dat het al lang duurt voordat ze daadwerkelijk kunnen beginnen met de ontwikkeling van Oostpunt.
Het Openbaar Ministerie laat weten dat in de maand december intensiever gecontroleerd zal worden op Hato of vertrekkende passagiers nog boetes hebben openstaan. Het Openbaar Ministerie stelt dat mensen die boetes eerst zullen moeten betalen voordat ze in hun vliegtuig kunnen stappen. Om problemen te voorkomen worden mensen opgeroepen om zo snel mogelijk hun boetes te komen betalen bij het bureau van Pago Bobut aan het Waaigat. Hiervoor worden de openingstijden in de maand december verlengd. Aqualectra heeft dit jaar aangegeven dat ze vanwege de moeilijke financiële situatie weinig kunnen investeren in het nieuwe kerstversiering op het eiland. In plaats daarvan heeft Aqualectra oude kerstverlichting geplaatst in de buurt van Corredor. De Extra plaatst vandaag foto's in de krant waarop te zien is dat Corredor daarmee al in een mooie kerstsfeer is gebracht. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.